Sowieso is er in het afgelopen jaar behoorlijk veel gebeurd, zowel in de verschillende landen als in Caribisch Nederland. Nou, om een paar dingen te noemen. We hebben natuurlijk heel intensief gesproken over de onderlinge regeling met de landen. We hebben het gehad over de herfinanciering van de COVID-leningen. En natuurlijk op alle eilanden ook over de invulling van de komma na de excuses voor het slavernijverleden. Nou ja, ik hoop ook vooral dat we in de komende tijd, los van al die mooie dingen die we in het afgelopen jaar hebben gedaan, goed kunnen blijven samenwerken. Op basis van die twee thema's die wat mij betreft kern zijn, namelijk respect en vertrouwen. Ja, we hebben nog werk te doen. Het is natuurlijk niet helemaal duidelijk hoe lang het Nederlandse kabinet zal blijven nog. Mijn demissionaire kabinet, want er komt altijd een nieuw kabinet. Maar ik hoop vooral in de komende maanden nog zoveel mogelijk te kunnen doen. En ik hoop ook vooral op een goede samenwerking met alle onderdelen van ons koninkrijk. Daarmee nou ja, dat centraal staat. Ik zou heel graag vooral de focus willen leggen in het komend jaar op een paar thema's. En daar speelt economisch herstel een belangrijke rol. Het versterken van de economie. Natuurlijk ook gezonde overheidsfinanciën, maar niet in de laatste plaats bestaanszekerheid en het aanpakken van armoedeproblematiek voor de inwoners. En verder zal onze focus ook wel blijven op het zorgen dat het onderwijs, wat zo ontzettend belangrijk is voor alle eilanden, dat we daar veel aandacht en tijd aan besteden. Zowel de hervormingen die we hebben afgesproken in de landen, als daar waar nodig ook is in Caribisch Nederland.